Wah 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 wah. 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 Wah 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 wah. Wah wah wah. Ja, dat is er weer hier. Ja, ik ben de veroorzaker van al die pumps. Even het mooi stukje stevig spul, want het waait soms tegen het. Ik heb er ik tin, maar die houden het net zo lang vol. Maar dit zijn echt mooie pumps om Friesland mooi mee op te pumpen, vind ik. Ik vind dat er Friesk moet lezen worden, daar moeten we wat mee doen, die stukje cultuur bewaren. En nog had Marga Klaus uit Jesterijn. En die ken ik al heel lang, maar op school hebben vroeger. En ik heb het draaien hartstikke goede boeken geschreven, vind ik zelfs. En nu heeft ze een vierde boek geschreven. En dat gaat over crossdressing. Normale mensen die praten over travestie. En op haar boek, op de voorkant, daar staat een rede pump. Ik heb gezegd, ik wil wel reclame maken voor die boeken. En we beginnen er eens mee om overal in Friesland rede pumps te zetten. En dat werkt het hartstikke goed. Ja, hier heb ik een Frieske vlaggen, maar die hebben vroeger dat een vlaggen met Frieske pumps. Dus een pumpenblad. Wah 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 wah. Van het travestie zat dat altijd neemt. Dat is toch iets der, naar sommigen binnen er mooi het nijs, maar het speelt het natuurlijk allemaal wat in de nacht vaak, in het donker. Ik kan het licht net verdragen. Maar het is er wel. En ik heb het boek nou voor het grootste part lezen. En dat is toch wel heel bijzonder. Ik hier nooit toch dat mij dat interesseerde, zo een ding blinder. Dat zo diep zit, zo'n gevoel. Nou, mooi net. En hoe moeilijk dat is voor zulke mensen, die ben ik vaak gewoon trouwd. En, of hebben een relatie en dan zit ze met dat bizarre geheim. Hartstikke mooi. Wah wah wah. Wah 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 wah. Midden in de nacht in een natuurgebied erin oplezen. En dan bel ik nog weer even maar de scrooster. Maar dit is hartstikke mooi. Hier zit ik weer een pump aan het dik. Nou, en ik jij dat ik meestal praten erover. En weet het nog net wat het is. Nou is het een beetje tijd om bekend te maken dat die pumps het te maken met Balman en Balman, de titel van dat boek. Nou, dit zijn vier pumps die we ook op een heel bijzondere plek in Ljouwert zetten. Want het jouwt nog maar niks in alle landen dat ze in Haatstad, daar gebeurt de cultuur, daar is de samenballing van cultuur. Dus dit is geen Jouwert en Ljouwert. Dit is al de kroon op het werk? Ja, dat vind ik wel. Zo'n mooi duurzaam beeld van uw mem, van echt broers. En als uw mem opereerde pumps, wat is er nog mooier dan uw mem opereerde pumps? Misschien uw huid opereerde pumps. Wah wah. Dit is dus het boek waar ik het allemaal verdien, hè? Nou, de komende weken ga ik de provincie in en iedereen die een rede pump uitprinten heeft, wat te vinden is op een site en een verdruid heen heeft, krijgt van mij dit gratis boek.